Ik geloof dat wij hier niet voor niks zijn. We zijn gecreëerd met een reden en dat betekent dat je geen ongeluk bent. Ik was de grootste atheïst in mijn omgeving. Ik heb Sander altijd uitgelachen van er kan geen God zijn. Ik ben Elise. Ik ben Tirza. Hallo, ik ben Sander. Ik geloof in God. Ik ben Jonathan. Ja, ik geloof in God. Ik geloof in God, ja. Ik ben Diana Beets en ik geloof zeker in God. Ik geloof in God omdat wanneer ik om me heen kijk, ik ben nu in de natuur ook, zie ik allemaal handtekeningen van de Schepper. God zich aan mij bekend heeft gemaakt. Voor mij, hoe dieper ik eigenlijk hem leer kennen, hoe minder zin het maakt om te zeggen dat hij niet bestaat. Als ik kijk naar het menselijk lichaam, hoe dat ontworpen is, dingen zoals het immuunsysteem, hoe complex die dingen zijn, dan heb je wel heel veel geloof nodig om te geloven dat dat door toeval komt. Ja, 5 jaar geleden heeft hij mij gered uit een hele moeilijke situatie. Nou, ik ben gelovig opgevoed door mijn ouders. Maar sinds ik denk wat ouder ben geworden, na 12 jaar of zo, ben ik wel echt gaan beseffen dat geloof toch wel echt iets voor me betekent. Het geloof voor mij is iets wat me houvast geeft in het dagelijks leven. Iets waarbij ik continu op kan terugvallen als het moeilijk is. Maar ook waardoor ik weet dat wanneer ik mooie dingen in mijn leven meemaak, dat ik ook weet waaraan ik die dingen te danken heb. En ik heb gekozen voor het verkeerde pad, laat ik het zo zeggen. Ik koos voor een leven zonder God en dat gaf mij tijdelijk wel plezier en voldoening. Maar na een tijdje merkte ik van, ik mis iets, er klopt hier iets niet. En het ging ook hartstikke slecht met me. Maar ook wanneer ik slechte dingen heb, dat ik weet dat alles met een reden gebeurt. En dat ik er met Gods hulp sterker uit kan komen. En voordat ik in coma lag, dacht ik, wow, dit is het einde en wat heb ik eigenlijk bij mijn leven gedaan? Want ik ben helemaal niet goed bezig geweest. Dit is niet goed. En toen ik uit de coma weer wakker werd, toen dacht ik echt van wauw, nou wat de artsen mij hadden verteld. Dat ze blij waren dat ik weer wakker werd. Toen dacht ik, ja, God heeft mij echt gespaard. Dit is mijn teken van luister, je bent niet goed bezig, kom terug. Want ja, God laat je nooit los. Ik ben misschien van hem weggegaan, maar hij nooit bij mij. En ja, hij heeft nooit opgegeven. Het geloof is echt een ervaring. Het is niet alleen maar kennis over wie God is, maar dat je die kennis ook echt kan toepassen in je leven. Het geloof bestaat uit verschillende dingen. Je moet het ergens op baseren. Dus dan lees je de Bijbel, je leest de ervaringen van andere mensen, verhalen wat daar geschreven staan. En dan denk ik van, nou ja, goed, dan wil ik het ook zoiets meemaken. Maar als het ook je persoonlijke ervaringen zijn, dan is het niet meer wat de Bijbel zegt of wat jullie me vertellen. Ik heb het gezien, ik heb het ook ervaren. Ik zie dat God bestaat. Het is geen onzin, het is geen verhaal. Nee, ik zie het in mijn leven. Alle vragen, de diepe vragen die we allemaal hebben en waaronder ik ook, die kan je bij hem vinden. Zingeving aan het leven. Ik heb heel veel antwoorden gekregen op vragen die ik had. Waar kom ik vandaan? Waarom is de aarde zoals die is? Waar gaan we naartoe? Juist die vragen die je als mensen hebt van wereldvraagstukken, weet je wel, het staat allemaal in de Bijbel. Heel veel dat ik het doel weet waarom ik leef. Dat ik weet wat mijn missie is hier op aarde en dat ik niet zomaar leef en dan doodga. Nou, ik denk het serieuze nadenken, niet alleen maar op plezier leven. Want ik bedoel, als je bijvoorbeeld met klasgenoten omgaat, ja, wat ga je morgen doen? Ja, ik ga naar een pretpark toe of zo, zeg maar. Dat is dan het enige wat ze doen. En dan verder is het zo van, ja, maar denk je over bepaalde serieuze zaken in het leven na? Nou, nee, weet niet. Ik ben liever niet serieus. Dat brengt alleen maar zorgen met zich mee. En ze hebben ook vaak geen toekomst en dat is wel heel triest. Ze weten ook niet waar ze op moeten bouwen. Tot nu toe heeft geloof mij heel veel blijdschap gebracht. Ook wel natuurlijk moeilijke momenten, want je moet ook dingen opgeven of dingen laten wat je moeilijk vindt. Maar dat maakt het wel mooi, want je krijgt er heel veel voor terug. Kracht, moed, de wil om op te staan, het doorzettingsvermogen. Het biedt je houvast, het biedt je zekerheid. En al zou de hele wereld om je heen instorten, op het moment dat je weet te geborgen voelt in God, dan heb je toch nog de zekerheid van je bestaan. Ik heb drugs gebruikt, veel gedronken, gelogen, verkocht, gestolen. De grootste getuigenis die ik kreeg was toen ik zelf op mijn werk kwam.
En dat een collega tegen me zei, je bent anders geworden. En dat ik toen echt helemaal blij was van, zou ze het hebben gezien? En dat ze zei, je bent vrediger. Je reageert anders op situaties, je denkt beter over dingen na. Minder opstandig. Kalmer. En minder zorgen. Ik maak me minder zorgen. Al word je neergeslagen, als zie je de uitkomst nog niet, als zie je de toekomst niet, je gaat ervoor. En het mooiste is, je stelt het in de handen van God en je merkt dat het goed komt. Het feit dat je het gewoon God bidt en dat het goed komt, precies en soms beter zelf. Ik noem het altijd op zijn Engels Becoming Israel. Ja. En dat is gebaseerd op het verhaal van Jacob die zowel met God als met mensen had overwonnen. En prins is geworden. Hij heeft zijn oude identiteit achter zich gelaten en heeft een nieuwe naam gekregen. En zo zie ik ook hoe het voor een ieder is. De Bijbel werd op een gegeven moment zo'n interessant boek voor mij. Niet alleen de verhalen, want verhalen is maar een deel. Maar de verbanden die je dan begint te ontdekken terwijl je dan onderzoekt. Dingen dat je... Het moet echt door God zijn geïnspireerd om zulke dingen te kunnen zien. Dat zo'n kleine tekst zoveel informatie heeft. De betekenis in het Hebreeuws bijvoorbeeld. Dat geeft je ook weer een andere dimensie. De profetieën bijvoorbeeld, die precies en nauwkeurig worden vervuld. Nou, ik denk dat Jezus voor mij in mijn leven betekent een soort vriend, maar ook iemand waar ik altijd mijn hart kan uitzetten of zo. Je kan altijd met hem praten, ook al is het soms zo van, ja, vroeger dacht ik, luistert hij echt naar me of zo, maar het is echt zo van, ja, je kan altijd iets tegen hem zeggen en hij antwoordt ook gewoon door alledaagse dingen, dus het is echt heel fijn. Jezus is mijn persoonlijke verlosser uit een wereld waarin ik eigenlijk al heel lang niet meer wilde zijn. En mijn dagelijkse steun als ik het niet meer weet. Hij is iemand die je begrijpt. Ook in de zwakheden van een mens. Want ik ben niet perfect. En het feit dat hij je vergeeft, keer op keer, is gewoon geweldig. Dat hij ook zoveel mensen bevrijdt uit de macht van Satan. Ja, ik zou gewoon echt als hem willen zijn. Ik daag je uit om het te proberen. Geef de Bijbel de kans. Geef Jezus de kans. Vraag hem. Is het werkelijk zo? Bent u werkelijk zo? Is het een verhaaltje? Is het een sprookje? Openbaart u mij in mijn leven? Ja, misschien een van de mooiste boeken waarin ik God ook heb leren kennen en waarom ik ook echt in God geloof, is dit boek. De Wens der Eeuwen. The Desire of Ages. En dat heeft me zo dicht bij God gebracht, wat Jezus allemaal heeft gedaan. En ja, ik wil gewoon alleen maar meer weten over deze God, over Jezus, over wat hij voor mij heeft gedaan. En dat is eigenlijk de belangrijkste reden waarom ik in God geloof.